Het begon als een grap, maar inmiddels zijn ze ervaren vlottebouwers. De mannen van Sterke Jerke. In de jaren 70 besloten ze in een dronken bui een vlot te bouwen om de Friese meren te bevaren. Ja, het is een beetje uit de hand gelopen, zou je kunnen zeggen. Vele jaren en avonturen later is nu het 4e Sterke Jerke-vlot bijna klaar om het ruime sop van de oceaan te kiezen. Het doel: jongeren bewust maken van de plastic soep. Wat een monster! Ja, zo lijkt hij inderdaad erg groot hier in die hal. Dat is natuurlijk fantastisch. Hij is bijna 15 meter lang, 6,75 meter breed. Als je straks op de Waddenzee of op de Noordzee vaart, dan is het natuurlijk een notendop, joh. Laten we daar eerlijk in zijn. Het begint in 1973 met de Sterke Jerke 1 na een nachtje doorzakken in de kroeg. En ik weet nog dat ik de volgende dag wakker werd en dacht, ja, dat zal wel. Totdat er een belletje kwam, telefoon, van ja, ik heb 24 tonnen geregeld en zootje oud hout. En toen zijn we inderdaad gaan bouwen. In het begin is het vooral een grote grap en een geweldig avontuur. Het was natuurlijk berig gezellig, het was avontuur en vriendschap. Levensgevaarlijk. Nee, och, ben gek. Ja, die eerste is dan vergaan op de Noordzee. Maar met de Sterke Jerke 2 halen ze het verre Londen. Ja, dit worden dus de masten die er straks opkomen. En als het gaat stormen? Ja, hier is dus een mangat. Dus als het echt tekeer gaat, dan kun je hierin gaan om te gaan schuilen. Je moet niet claustrofobisch zijn, lijkt mij. Met nummer 3 halen de onverschrokken Friezen zelfs Bonaire. Bijna dan. Door de wind en de stroming meegenomen en daar op de rotsen geklapt. Schipbreuk geleden. Schipbreuk, ja. Met de Sterke Jerke 4 geven de krasse knarren van toen het stokje nu over aan de jeugd. Die moet vooral het zwerfplastic in de oceanen gaan bestrijden. Dat plastic dat valt uiteen in microplastics. Die microplastics worden aangezien voor plankton door vissen. Vissen eten dat op, wij eten die vis weer op. Het wordt maar aan de kant geflikkerd. Ergerlijk? Zeer ergerlijk, ja. Eind augustus wordt het vlot te water gelaten. Die vorige was minder sterk dan deze en heeft het ook gehaald op dat vervelende akkefietje bij Bonaire na. Dus deze is zeker oceaanwaardig, absoluut.